De sportboeren woenen eens in september maar een definitief besluit komen. En in de tussentijd onderzoek dwan naar de plan van kandidaten Almere, Zoetermeer en het Jereveen. De rechter oordeelt nou dat dat tjen de jeddermakke afspraken ingeet. Nu is het zo dat eigenlijk KNSB, ROC en NSF heeft gezegd we gaan daar toch van afwijken. Nou, dat is natuurlijk niet zoals het hoort te gaan, maar er zijn wel situaties denkbaar waarin dat toch mogelijk is. Nou, de rechtbank heeft gekeken of die situatie hier aan de hand is en dat is niet zo. De rechtbank heeft gezegd er zijn geen bijzondere omstandigheden, dus de procedure had gewoon gevolgd moeten worden. De provincie Friesland baalt flink van de uitspraak en roept de KNSB en NOC-NSF op nog geen besluit te nemen over de bouw van een topsportlocatie voor het reetrieden. De kans is likwijls grut dat de boeren onder druk voor eerst kiezen om met Ice Dome in zee te gaan. Uit jeder onderzoek kwam Ice Dome Almere als meest geschikte kandidaat uit de bus. Wils Tialf pas op het tredde plak stier. Nevens de provincie zit de romte in de uitspraak van de rechter. Het ligt nu aan de KNSB en NOC om een beslissing te nemen. En ik heb al gezegd, het betekent niet dat zij een voorlopige gunning moeten uitspreken in de richting van een partij. Ze kunnen heel wel besluiten, en daartoe roep ik ze ook op, om te kiezen om het besluit te nemen om niet te gunnen. Nevens KNSB-voorzitter Doekle Terpstra is het verhaal van de provincie onzin en leidt de kar voor Ice Dome voor de hoorn. Het je nu zijn van je moet binnen 4 dagen die gunning houden, Jan. En dat is dat we nou dat van horen moeten. Dus de provincie Friesland die wel zeggen van nou ja, we beginnen naar een oor proces dan, maar de rechter heeft een duidelijke uitspraak in en de rechter heeft zijn, daar kan je sprake van weg in deze fase van de strijd. Kiezen de boeren ervoor om in zee te gaan met Ice Dome, dan gaan de provincie Friesland en Tialf in hege beroep. En u mag van mij, ondanks